geschreven, die waarschijnlijk voor een groot deel overbodig is. Om jullie een beetje wegwijs te maken hierin. Het is, Derma schrijft eigenlijk vrijwel altijd sonnetten. Die onderkoeld van toon en met licht ironische wendingen zijn. Dat is dit niet. Dit is een uitzinnige viering of rouwbetoon aan Jehovah, die dood is. En het hele gedicht staat de katafalk, de doodspaar van Jehovah, midden in een soort gigantische kathedraal die tegelijk het hele heelal is. En daarnaast staat zijn priester, het is de nacht, die kralen van zijn bidsnoeren schuift en de oneindigheid. En intussen begint het hele heelal als een orkest te spelen. Langzamerhand dondert de hele boel in elkaar. Je krijgt een visioen van het volk Israël, dat ergens staat. Je krijgt de chaos die je spreekt en de boel overneemt van de dode Jehovah. En uiteindelijk wordt Jehovah ingereden in de catacomben van de andere goden, die ergens ver weg in het hoekje van het heelal op hem staan te wachten. Het is qua taal vrij lastig te volgen, zou ik jullie vast zeggen. De zinsbouw is gevrongen, het ritme is onregelmatig, de grammatica is bijna Latijn, omdat de lidwoorden vaak ontbreken en de woorden op willekeurige plaatsen in de zin kunnen staan. En het is, ik denk dat het een kwartier of zo duurt. Ik zou proberen het zo helder mogelijk te lezen. Maar dat wil niet zeggen dat jullie het direct begrijpen. Jullie kunnen het allemaal nalezen op dbnl. Han, wil je graag staan? Ja. Ja. Ja, zeker. Nee, het is niet een gedicht om bij te gaan zitten. Nee. Moeten wij ook gaan staan? Nee, dat hoeft niet. Goed. Ik ga beginnen. Jehovah's uitvaart. Mijn Brahman. Wereldvuur. Waaruit mijn ziel en Sirius opvokt. Verre licht verwant. O, rustende as. Van winterend wereldwiel. Van gouden wiel om as van diamant. U zocht ik. Nee, u vond ik reeds als kind toen ik stond zalig op het nachtelijk heideland en ik zag de melkweg, schemerlichtend lint dat om de wereldbloemen van het heelal in gratie, volle majesteit zich wint. En ik zag hoe soms uit donkerblauw kristal een kerk loskleedt van onzichtbare steel, geritseloos in een licht zwevende val. Toen zag ik het rauw gordijn van zwart fluweel statig dalend langs wand van wereldzaal aan somber trotse agraven van juweel. En door de koepel dreunde een vreemd koraal. En ik zag in hoog monnikspijn de nacht staan, reusachtig, van het pitsnoer kraal naar kraal schuivend bij het prevele meteorenpracht. Naast katafal van toch gestorven God hield strakke oneindigheid de dode wacht. Ontzaglijk ging Jehovah Zebaoth de melkweg als een wierook om uw baar. En ik zag Orion wankelen, nu uw lot zo sterfelijk bleek als van uw schepselenschaar. Angst laaide uit Betelgeuses monsterig oog en Aldebaran trilde, nu het gevaar van lege duizeling hem naar de afgrond zoog. Eens had, bij de aanvang van de tijd, de rij van morgensterren aan de jonge boog van het firmament gezongen, heilig blij. Toen, halleluja,
Gods mysterie wordt de fundamenten van de wereldlijn. Nu hield door duizelende melkwegpoort Jehovah's schemering intocht. En gebom in machtig cirkel rond, van noord tot noord, omvloeste roffel, zof op holle trom, klonk donkerop om sombere horizon. Toen liet de hoge monnik het zwart gegrom van het stormend orgel donderen. En begon de mars funèbre op God om te gaan. Een klaagviool van helle orkaan omspon het heelal doorgolvend. Krip van de orgel zang met zilverdraad van tere herinnering. Hoe trouw zijn vaderliefde de eeuwenlang de rijdans van zijn werelden omving. En heilig lachte. Als hij, als bij hun ordelijk spel kometenscherts kwam dartelen door hun ring. Hoe iedere avond zijn bezorgd bevel het vermoeide zonnekind te slapen zond, voor haar nevelblauw paleis, naast gouden wei, doorschijnend van opaalwand, zwevend stond. En als zijn kindje moe in het bedje lag, dan strooide hij toverend glurige sprookjes rond van wat het gezien had, heel de klauwige dag, en groen van meer, bloemen. Violet en rook van verre sneeuwberg hing als racht van dromenspinsel boven het zonnebed. Dan voor zijn slaperig kindje dempte hij van het rusteloze uur de trippeltred en dekte het toe met paarse wolkensprei en zong met stem van schemeravondval van zoek schaapjes op de hemel bij. Toen werd tot reuzenorkest het oud heelal. Klaterend orgel en bazaan geweld en paukendonder als kanon geknal botsend vloog langs daverend heideveld. Wild woeide monnikspij van hoge nacht, die machtig stond Jehovah's priesterheld, omflikkerd door waaierende weerlichtpracht, de vlammen spoken van Gods heerlijkheid. De verre plooien van zijn priesterdag, de wapperende rouwbanieren, wuifden wijd rondom de katafalk, waar statig stond op dode wacht de starre oneindigheid. En geen gebeden sprak zijn prevelmond, geen kralen schoof hij af van het sterrensnoer, schreeuwend. Dat wankele Orion hem verstond, zwaaide hij zijn maatstok, zilverig van parelmoer, onmetelijk heersend, met zijn bliksemstaf over bazuin, gedreun en tromgeroer. Het extatisch wapperen van zijn armzwaai gaf waanzin tot ritme aan het ontzaglijk geschal. Mijn orgel, branding, droping, golven af langs wijd daverende wanden van het heelal. Toen werd het geluid een wereldzee, die wild het steil duizelend bergstrand spoelt tot waterval. En golven afgrond tot de wolken tilt als groet van continent naar continent de Atlantis aanrol en Europa rimpt. En zoals het spookschip op de wateren rent, zo holde op golfgezwalp van klanken kook ontzetting rond, langs echoend wereldend. Toen was het als schuurde een blauw metalen dolk om de eindigheid, de donkerstuile wand. En Israëls profetisch heldenvolk zag ik schitterend staan. In Zion's wereld brandt een tragisch paarslag op Jeruzalem en het vroom Herodom van het heilig land. Starend, stil, naar de katafalk van hem die het trouw geloofd had, heer van de eeuwigheid. Een statige psalmen woei zijn orgelstem Jesaja, zwaar van Gods majesteit en tot een visioen van weerlicht duur kristalde zich Judea's glorietijd. Nu de oude nacht met toverstaf van vuur en klanken, groot als Israëls profetie, het verleden riep om Zion's heldenmuur. Toch rees de hemel op, tot Sinaï de nacht doorlaaide, tot een licht gestald en het rouwfluweel, tot vlammend draperie met filigrijn van fonkelend emerald, en zelfs Azië met vulkaanmond zijn vlammenhulde naar Orion knalt. Zo hief naar Sinaï's top de horizont Himalaya's van licht, een feerie van vaste landen, erend het oud verbond. Juwelen ringgebergte, bijouterie van werelden, uit turquoise en robijn hing
diadeem om koning Sinaï. En ver uit bovenaardse glorie schijn rolde de donder woorden door de dom. En het was als knielde de angst van het schepsel zijn over onzichtbaar land. En als beklom met vrome voeten Mozes eerbied weer de stille Horeb. Om de volken drom te leren voor altijd zo spreekt de Heer. Van wereldkansel Horeb sloeg zijn taal rotsval van majesteit dreunende neer op vreemd verlichte vloeren van wereldzalen uit mozaïek van landen en de kroon van continenten. Uit robijngestraal hing sidderend boven Israëls grootste zoon. Een vlammenzwemelend fresco aan de wand van verre koepel scheen een gouden troon van chrysoliet en bliksemend diamant. Voor hem, die Gods besef in mensenziel met onvergankelijk lichtschrift had gebrand, die zeker geen richting gaf aan dwalend wiel van mensenlot, wiens stem van met majesteit van rollende echo's onvertoofbaar viel door lang ravijn van daverende tijd. En met profetenwoord tot heldenmacht het hoog heilig Israël had geleid. Een zilveren vulkaan, bevlacht met vlammenwimpels van robijnen gloed, omwuifd door stroomval van smaragden pracht, zond naar de wereldtop zijn vlammen gegroet. Een zonnig gouden vaste landenkring met wereldzee van opalen vloed en blauw geheim van alpenschemering hing als door wetend ogenblik gedacht symbool van Mozes openbaringsring. Een machtig wenkte uit wijde pij de nacht. En uit de poort van diep verleden reed met episch hoefgedraan een koperen kracht van triomferende trompetten kreet het panseren blauw van Maccabeer trots. Een korte lach van lichte blijdschap gleed over Jeruzalems bedreigde rots. Nu een zilveren Maccabeer glorie blonk van blauw gevlam in blauw gevlam van zwaard en schild gebots. Een prachtig knetteren van metaal gevonk en spokig fosforen van golvende kiem met wit bereden helderdom verzonk. Toen was het, als hitste een rij van cherubim met bliksemende ondergang het oog gevuld, een wereld brand tot stormloop. Om de schim van Salomo met zwaai van katapult en vlammenbalken glorie voor de dood te vernietigen. Een wild ongeduld van stormram bonkte om toegang en het groot verleden van oudmachtige Davids stam hing lichte nevel boven het vlammenrood. En boven het kraken van de wereld kwam één woord, dat het donderen van de stormram scheen tot stilte te verpletteren. En de vlam van knetterend Zion sloeg tot nacht ineen Jehovah. En op ijle snee van ogenblik schommelde, ja, en nee. En de echo van die naam, een zondvloed zee van majesteit spoelde het zwaaiend geweld van katapulten en van stormram mee en rolde overgolvend het wolkenveld in heilige krinkels naar de wereldrand en chaos rees. Die zijn wil had gekneld in ijle onbreekbaarheid van witte band, gekoorde vorst, van rood gewiekte vlucht, van laaiende ertsen en granieten brand ontboeide het laatste gerimpel van de lucht. En reuzig rees hij. Zijn vleugelslag hield de afgrond tot Orion overbrugd. En het wiekgewaar, wijd wapperende vlag van overwinning, stormde rond het getril van katafalken trots schaterende lach. Of hoog snerpen van eindelijk holig gegil. Een wereldfundament en hemel nog krakend heelal, om waggelende spielscheen stuk te splijten, nu het stormgeschok Jehovah's katafalk te sidderen stond. En het was alsof verbrijzeld, brok na brok, het metalen firmament plofte op de grond, plofte. Apocalyptisch. En de vracht van oude haat brak los uit chaos mond. Wijd, Salomo, koning de uw heersers, bracht met purperen weerlicht over Azië's land. Het gedenken van uw bliksems stak de nacht van later ballingschap
in vreugdebrand uw tempels schaduw. Vlamde door hun droom, wat gebaar achterloos van uw stille hand schokte de troon tot de wereldzaal. Onzichtbaar bluste uw dode majesteit Jeruzalems vernietiging, met vroom geroep naar schijnbare heer van de eeuwigheid. Ik leef de dood van helle wereldbloei, en grote schemering is mijn morgentijd. Mijn almacht wachten in zelfgewilde boei, tot door het heelal klagen van sfeer naar sfeer uw angst krijgt om gestorven God vermoeid. En mij voor de uitvaart wekte van uw Heer. Ik overwin zelfs uw heersersgebaren, u en uw ziel. Zwaai ik in de afgrond neer als dode offers bij Jehovah's baar. Toen spleet krakend gewelf van werelddom. Een blauwe groene sterrenluchter, zwaar van de zon, rinkinkend bonkte rondom. Slaand te prettig tot scherven van smaragd en goud. Van neerspattende vlammen glom op statige gestalten van hoge nacht belijnend. Zijn majesteitelijk gewaad tot levend wemelende tijgergevaart. En aan blauw kronkelend snoer van zilver draaid zwaaide hij zijn hoog zwevende wierookschaal, als breed ontplooid door geel stromend brokaat van bliksemgang. De wereldkathedraal hij vulde met eerbiedige wierookwallen, golvend bij het stormen. Van het bazuinkoraal in litanieën vlichten, schaal na schaal hij, om Jehovah in zijn wereld wond de donderketting van zijn dode psalm. En door het weerlicht gekazuifeld, stond van de uitvaartdienst vlammende celebrant. Toen werd de dodenklok het spieren rond van leeg heelal. Razend in chaos hand bompte de bliksem met waanzinnige zwaai, tot holle donder op golvende wand signaal voor de uitvaart. En op stormgewaai van vleugelhoeven reed uit het west de orkaan met hel geknal van kronkelend zweepgelaai. Toen stak de nacht de dodenfakkels aan. Een scheep in het blauwe licht woeide de ijzige vlag als zonk op aard rouwend de melkweg vaan. Een eerbied brak onwillige chaos, lag op dode God, brokkelend tot klankenpuin, toen hij de heilige sterrenlelies zag, ontbladerend vallen uit Gods hemeltuin. En zoals het bos om zomerzonne dood zijn weemoed sprenkelt in gestorven bruin, vlokte de bloemen die in het avondrood Gods glorie gloeien, glanzig geel in blauw, toen in zijn leven hij de wereld sloot, begon dan de baar een wit schimmige raken. En met hoog ratelend gaan van leidsels bond de storm zijn paarden aan cyclopen bouwen van zwarte wolken. Onbeweeglijk stond mijmerende nacht in stille fakkelbrand. En waar in het oost de schemeringspoort zich rond van een amethyst en uit het dode land de somber zwevende avond binnenglijdt langs neveltrempel aan de wereldrand en vrome lampen sterren aan stergerijd onmerkbaar aansteekt, dat het vertwinkelend licht het portaal verdiept van stille oneindigheid, en als zijn taak hij zwijgend heeft verricht, klankloos teruggaat, spokend sanctiteit. Waar verre stergewelven opgericht staan te duizelen, en in ijle schijn van sombere constellaties wijd en kil de catacomben van de goden zijn, ontwaakten de oude machten bij het stil blad ritselen om Jehovah's katafalk. Zilverig spookte de Olympus met getril van schimmig weerlicht. Vlammend oog gespalk staarde uit het monsterig schrik gedrocht toen reuzenschaduw van Egyptes valk onmetelijk wiekte haar diepe ster. En wat de wereldgeest in scheppingsdrang aan goddelijke gestalte had gewrocht in mensenvorm, als vogel of als slang, kronkelde en vlerkte en wenkte in wemeling van waaierend weerlicht om de laatste gang van laatste god naar sterrenschemering te leiden van wijd welvend godengraf.
En als sluier van donze stilte in de leliën regen van de hemel af en wuifde blauw en schimmig licht portaal bij iedere zucht die de orkaan wachtend gaf. Plotseling vlamde wild de zegepraal van oude chaos, omgestorven heer, een lang weerhouden wrok, gloedstraal na straal stortte in katarakten van oervuur neer, zoals in bergland van omwolkte top de waterval ploft. Het is alsof een meer staat verticaal, een waterruis, een opruis. Opruist hij, een muur van groenig glas, een kristallen pilaar van top tot opruist. Rijst, stort, de zuil van gries op bras en metaliek, dreunend stilte gons, alsof ver weg de watergetonder was. Een nevelsluier van zwevend stuifsel donst om fonkelend kruid. Het schrik waait langs de rand en leidt in het rond. Op het doffe donderen bonst het sneeuwen hooggebergte neer op het land. Zo vlamgolfde Niagara's van vuur schuimend met flarden van hoog waaiend kant schitterend blauw. Alsof het fel azuur van zomerdag tot plotselinge val tevoorschijn brak uit spleet in wolkenmuren. En tot één licht, één klap, werd het oud heelal. Want diep in gouden catacomben glom de paarse wereldbrand. En tot geknal vergruisd van kanonades, bom na bom, meldde verbijsterend sprenkelende echo's rond Jehovah's komst naar wachtend grote bom. De rij van zilveren profeten stond op tragisch puin van Sion's heiligheid en zag weggloeiend naar de horizon de volkeren schemeren, eens door hen geleid. En chaos, juichend, greep door wapperend kleed tot mantel tot purperen majesteit de teugels van de storm. En rood en breed woei over de oude nacht zijn vlammenhaar. En over ontgoddelijk de wereld gleed de reuze schaduw van Jehovah's baar. En als een bloem viel Sion. En de orkaan vermengde het juichen en het grauw misbaar. En de oude nacht bleef onbeweeglijk staan, luisterend, ver, tot het stil werd, overal. En hing, geheimelijk prevelend, de maan als graflamp aan de klaagmuur van het heelal. Dat was het.